echt een spannende pot. Want vooral Gilles. Ja, daar verwacht je veel van. Maar het was, straks komt een heel opmerkelijk moment. Echt een van de ziekste dingen die ik denk wel heb gezien in de Eredivisie. Melvin, die moet eigenlijk wel een goed resultaat neerzetten. Want hierna kwam Dani. En je weet hoe goed Dani is op dit moment bij AZ. Ja. Maar goed, hier AZ komt hier dus op een voorsprong. Zo. 2-1. En dan komt dit moment straks. Een heel belangrijk moment in de wedstrijd. Want AZ krijgt een penalty. Kan hij iets aan doen? Nou ja. Nee. Hij kon er niks aan doen. Hij beweegt de keeper niet en hij schiet hem in het midden. Een opmerkelijk moment. En vanaf dat moment kwam er gelijk een counter. Waarin Melvin dus de 2-2 maakte. Hele mooie goal. En echt nog geen paar minuten later scoort hij ook nog eens de 3-2. Ik ga het wel een beetje verklappen, maar je ziet het aan deze aanval. Gewoon een hele mooie goal. Ze waren ontzettend blij daarmee. Goh. Ja, ontzettend blij. Maar dat je eigenlijk 3-1 achter moet staan en opeens win je... In een hele belangrijke pot tegen AZ scoor je nog uiteindelijk de 3-2. Dani stond dus 3-2 achter, moet met 2 goals verschil winnen. Ja. Maar doet dat echt binnen 5 minuten, maakt hij 2 goals. Deze bal ook. Ja, heel slecht verdedigd door Jay. Ik weet niet wat het was, maar Jay was echt gewoon niet in vorm vandaag. Liet ontzettend veel achterin liggen, verdedigde heel slecht. En ja, hier ook hier, uiteindelijk... Ja, hij ziet hem niet lopen of zo. Nee, ja, en daarvoor ook al. En die glitst er ook nog een beetje doorheen. Ja. Hier vlogen flink wat scheldwoorden door de kamer daar bij FC Utrecht. Hij scoort uiteindelijk nog wel de 3-1. Maar goed, het was te laat. Het was niet de dag van Jay. En dat was wel jammer, want Jay doet het best goed. Ze ja. Stond gewoon 6e op de Xbox ranglijst. Ja, nou, en dus toch weer een overwinning voor AZ. Ja. Utrecht wilde natuurlijk naar boven kijken, maar dat gaat toch niet helemaal lekker. Ik heb ook een wedstrijd gezien, al gelijk aan het begin van de avond. En dat was RKC Willem II. En dat is niet alleen een derby van Brabant. Waalwijk en Tilburg liggen niet zo ver uit elkaar. Maar vooral op de ranglijst een heel interessant potje. Het is aanhaken of afhaken voor de play-off plekken. En kijk eens, vlugge Jaapie doet dit. Al heel vlug. Dat is hij niet gewend. En ook Leroy niet. Je ziet hem ook van, het kan vandaag wel eens gaan gebeuren. Want Tim van Dolenweert, normaal gesproken echt een heel goede speler op de PlayStation, had gewoon heel veel moeite met Jaapie. Tim doet dit wel goed. Met Ferdinand legt hij hem terug op Gullit. En aan een heel lange aanval komt hij op slag van rust. Hier met Pelé. Knap schot. Terug in de wedstrijd. Maar het blijft in die eerste leg bij 1-1 op de PlayStation. En dan normaal gesproken is Leroy Michels gewoon de grote favoriet voor deze return tegen Sam. En meteen vanaf de aftrap, pas, boom. Hij laat er geen twijfel over bestaan. Mbappé die het doet voor RKC. En ja, Leroy is gewoon op stoom. Hij bewijst het weer. Hij is de man die RKC aan de hand neemt. En dit is zo'n belangrijke overwinning die hier tot stand komt. RKC en Willem II hadden evenveel punten op de ranglijst. Mm-hmm. 7 puntjes. En het gat moest geslagen worden naar die nummer 12. Dat moest gedicht worden. Ja. Een paar ploegen stonden op 10. En je wil dus op 10 komen en niet je concurrent naar 10 zien lopen. Ja, Leroy doet het gewoon fantastisch. Sam van der Hoven, een beetje zoals Jay net. Met heel veel gemopper. Heel veel geklaag. En uiteindelijk loopt Leroy hier zelfs nog uit naar 4-0. Doet goed hoor. Ja, heel knap. Nou, nu even naar 2 samenvattingen kijken. En we beginnen met de wedstrijd die jij hebt gezien, Pasky. Zeker, dat was een topper. Dat kunnen we wel zeggen. Dat was de nummer 2 tegen de nummer 3. Het is hier Groningen die op een hele mooie manier voorsprong kwam. Het opvallend is aan beide partijen, tussen Levi en Bob en Nick en Renzo. Er gebeurde qua kansen bijna niks. Maar op het moment dat er een kans kwam, op het moment dat ze met R9 in de 16 kwamen, dan was het gelijk een goal. Je scoort Levi met Vitesse de 1-1 en dan diep. In de tweede helft eigenlijk was echt dit oprecht de eerste kans weer die ze hadden. Lijkt een beetje op die 1-0 van FC Groningen. Scoort Levi de 2-1. Dan gaan we naar de tweede wedstrijd tussen Renzo en Nick. En dan had ik wel... Ik had een spannend duel verwacht, vooral vanuit de kant van Nick. Ik dacht, die is wel echt iemand die gebrand is om dit soort partijen dan toch nog over de streep te trekken. Maar het is hier een hele zieke steekpaas van Gullit. Ik hoop dat we dat kunnen zien in herhaling. Nee, dat kunnen we niet zien. Uiteindelijk scoort hij nog in de 90ste minuut de 4-1. Maar kijk hoe blij ze zijn. Kijk hoe blij. Dat viel mij ook gewoon op. Dat, ze waren ontzettend blij met die overwinning. Heel mooi om te zien. Maar die waren ook niet tevreden met de laatste weken. Levi natuurlijk, wat jij ook zei, dat hij het zelfs nog liet liggen tegen Sparta. Ja, was heel kwaad. Heel kwaad was hij dat hij verloor van Thomas. Heel mooi om te zien hoor. Ja, hij was heel kwaad. Echt, we zaten daar allemaal toevallig in de ruimte te kijken hoe hij speelde. Vader van Levi erbij en zo. En hij wilde gewoon niet verliezen. Maar soms moet je... Op het moment dat hij verloor met 1-0, verliest hij persoonlijk. Maar had hij alsnog een punt voor Vitesse. Maar daar kon hij niet mee leven. Hij moest voor de overwinning. Dus dat kenmerkt wel iemand die een echte overwinnaar is. Dat is hij. Hij wil gewoon winnen. Ja.
Ja, duidelijk. Nou ja, Vitesse weet weer wat winnen is. Prachtige overwinning inderdaad. Directe concurrent. Groningen daarbovenin. Dan Heerenveen, VVV. Daar weten ze allebei nog niet wat winnen is. Heerenveen op 0 punten. VVV op 1. Maar kijk even. Floris Jorna. Pas zo. Boom. Buitenom met rechts. Binnen gejankt. En al heel snel 1-0. En ja, Lars, die heeft het niet. Die heeft het gewoon niet. Kan heel goed spelen. Hier switcht hij ook verkeerd. En dan kijk eens achter het standbeen volgens mij. Ja? Met Ronaldo weer afgemaakt. Die verdediger die liep niet meer mee, nee. Nee, hij switcht het verkeerd. Heel gek moment. En dan loopt hij zelfs uit in de eerste leg naar 3-0. Ook weer een simpele goal. Aanspelen, één keer simpel wegdraaien en VVV op een enorme achterstand gezet. Dan staat Jesper Maas voor een onmogelijke opdracht. Vooral tegen Niels Christ, die best wel redelijk in vorm is. Buitenspel van gelijk verkeerd. Pats, boom, 4-0. Heerenveen. Ja, gaan de drie punten naar Heerenveen. De drie punten niet... gaan naar Friesland. En ja, Niels verontschuldigde zichzelf tijdens deze wedstrijd. Rare momenten. Hij leverde de bal best wel vaak in. Jesper probeerde te drukken, maar het wilde niet. Tot dit moment komt hij ietsjes terug. Mm-hmm. Maar dan hier, je ziet het al, buitenspel even. Cristiano Ronaldo maakt er dankbaar gebruik van met dit lopje. En dan is het zelfs 5-1. En Niels kan dan zelfs nog op een zeer flatteerde, maar overduidelijke 6-1 komen. Jesper moest drukken, wist niet meer waar hij terug moest. En Heerenveen klimt dus over VVV heen op de ranglijst. Fortuna Twente is er een die jij hebt gezien. Deze heb ik inderdaad gezien. Ja, het is, op papier was het een, ja, zou het een, misschien een makkelijkere wedstrijd moeten lijken dan dat het werd. Het is Fortuna die het opneemt tegen Twente en hier eigenlijk in 9 minuten al heel makkelijk op voorsprong komt. Het is een mooie goal van Arnijn. De keeper doet niet eens wat. Die stond gewoon aan de grond genaald. Maar hier, eerste moment van Twente. Eerste moment. En je hoort Jason ook balen, weet je. Die kon het niet geloven. Echt serieus, het eerste schot op goal van Twente. En ja, brengt dan even lekker slokje erbij. Dan is dit Jason. Die uiteindelijk dan met Vieira zo erin schiet. Ja, heel raar. Het is wel ideaal dat Vieira daar stond. Want die kon echt zijn lichaam er lekker in gooien. Maar hij scoort dus. Nou, dan denk je 2-1 voor tegen een team dat niet echt lekker draait. En dan is Ennis die in één keer... Ja, die speelde echt goed. Speelt hier Gullit in. En een strakke bal op Cruijff. Oh, heerlijk, ja, goeie heerlijk. Goeie paas. En Mark had het gewoon niet. Mark had zoveel balverlies. En uiteindelijk wordt het gewoon 2-2 in dit duel. Een heel belangrijk punt voor Twente. Want Ennis die stond ergens onderaan het klassement. En pakt nu een belangrijk punt tegen toch een top 5 club. Ja, heel belangrijk punt ook in de play-off strijd. Mm-hmm. En Twente komt op 11 punten. Ja, ja. Dat is lang niet gek. Maar ik ga je nu ook een wedstrijd laten zien, dat is echt ongekend. Ja? Deze heb ik gezien. ADO tegen Emmen. En Levi speelt hier namens Emmen. En ADO, dat moet je even weten, die hebben nog geen pot gewonnen. Die staan ergens helemaal onderaan. En Levi Frederik begint fantastisch tegen Danny Hazenbroek. Even het uitblazen. Easy Toys op de achtergrond. Bij hem thuis in Amsterdam. En Levi stoomt dan door. Want als hij op stoom is, dan stoomt hij door. Ja. En dan denk je, ja, diep in de tweede helft. 2-0 tegen ADO. Kat in het bakkie. Maar dat bakkie van Danny Hazenbroek. Ja, dat viel wel mee. Kijk eens eventjes. Hier, Ronaldo vanaf de hoofdtrap. Pas, boom, 2-1. En dan is er nog een kwartwedstrijd te spelen in de eerste leg. Hier met bloemetjes in plaats van toys. Maar ADO en Danny gaan dan dus door. En je voelt het eigenlijk. Trouwens, Levi die met Koulibaly achterin speelde. Heel opvallend. Nee, ja, maar ADO komt terug naar 2-2. Ach goed, denk je, Toon Bunet, het toptalent, samen met Levi de Weert natuurlijk op de PlayStation, speelt tegen Rick Dame. Maar Rick Dame verrast vriend en vijand met deze schitterende goal. Vind je mooi, hoor. Ja, heel mooi gedaan. En ADO hiermee op voorsprong. Maar Emme is van het terugkomen. Toon Bunet trekt de stand hier voor het eerst in zijn wedstrijd gelijk. En ja goed, dat is al een kleine voorbode voor de rest van de wedstrijd. Rick Dame zat er echt lekker in. Mbappé speelt hem naar Pelé. Pelé met links. Pas, boom. ADO weer op voorsprong. Ja. Voor de tweede keer in deze tweede leg. Rick Dame ook een jonge jongen tegen Toon Bunet. Maar Toon Bunet die is dus van het terugkomen. En kijk nog een prachtige actie. En Dito, afronding. Dubbel x'je. Dat is jouw goaltje. Heeft hij van mij gedaan. Maar hier is Rick Dame dus weer. Kijk eens naar die minuten. 83ste minuut, 84ste minuut. En toch weer de voorsprong voor ADO. En dan denk je, nou eindelijk gaan die drie punten voor ADO dan komen. Ik voel maar hem. Emme en Toon Bunet zijn van het terugkomen. 87ste minuut. En dan doet hij dit. Ziek paasje weer. Ik wil gewoon voor die goal. Aan één punt hebben we niks. Ja, aan een punt hebben we niks. En dus gaat Emma op jacht. Maar wordt de bal voorin verloren. En dan is er ineens nog 35-30 seconden te spelen voor ADO. En ADO met Rick Dame en Mbappé kunnen op weg naar de eerste overwinning. En dat gebeurt. De vierde voorsprong van de wedstrijd. En
Rick Dame met de vuistjes tegen Heracles. En in die eerste wedstrijd speelde Thomas tegen Lef. En Lef die geeft hier al vrij snel een niet te missen kans weg. En dan denk je dat Thomas het zelf met Eusebio gaat doen. Maar geeft hij hier nog het balletje op Ronaldo. En die prikt de 1-0 binnen. En Lef heeft het gewoon even zwaar. Heracles heeft het zwaar. De mannen zijn niet in vorm. Zo is gebleken. En Lef heeft dan wel de uitgelezen mogelijkheid om hier op gelijke hoogte te komen. Maar als alles tegen zit, dan is er de wet van Murphy. En zit er nog meer dan alles tegen. Alles wat er fout kan gaan, gaat dan eventjes fout. En dus mist Ronaldo hier de strafschop. Ed Verdet, die hebben we vaker uitzien blinken vandaag. En als het niet erger kan, Lef zet druk. Geeft heel veel ruimte weg. En Thomas de Zeeuw, laten we dat niet vergeten. Die is gewoon ongelooflijk goed in vorm. Wint van Levi de Weert en wint hier van Lef Vinken. En dan kun je dus van iedereen winnen. En hij zet Sparta op een 2-0 voorsprong voor de tweede leg. Ja, want dat is een slechte uitgangspositie natuurlijk. Wat Lef aan Brian meegeeft. Maar goed, als er iemand is die een wedstrijd om kan keren, is het Brian. Maar dan moet je niet in de derde minuut, hè? Valt je het nu pas op. Derde minuut krijgt Brian al de 1-0 tegen. Moet hij 3 goals maken om een gelijkspel eruit te halen. Nou, dat zat er al de laatste tijd misschien niet in. Dat Brian ineens dan weer 3 goals ging maken. Maar hier komt schitterende paas. Schitterend afgemaakt. Zo snel, zo makkelijk. Ari op 2-0 voor. Moet Brian 4 goals maken. Is het alweer de 40ste minuut. Ja, en het wordt gewoon een donkerzwarte avond voor Heracles, voor Brian, voor Lef. Het is 3-0 voor Sparta. En het wordt alleen maar meer. Het wordt alleen maar erger, toch? Het is. Ari speelde gewoon zo goed. Thomas had al met de 2-0 schitterende overwinning gehoed op Lef. Ja, het werd alleen maar erg. Op een gegeven moment konden we gewoon niet meer geloven dat het. Ja, we dachten op een gegeven moment, er gaat straks nog wel 1 of 2 goaltjes komen. Een beetje voor Brian. Maar die kwam er gewoon niet. En het werd gewoon 5-0 in deze pot. Uiteindelijk wint Sparta dus met 7-0 van Heracles. Terwijl ze daarvoor ook nog eens 8-2 hadden verloren van Fortuna. Ja, Sparta doet dus hele goede zaken in die directe strijd, directe concurrent daar voor de play-offs. Maar nog belangrijker vandaag was natuurlijk de klassieker tussen Feyenoord en Ajax. Feyenoord met het Weekend League monster. Geen pot verloren in 9 weekenden. En winnen gaat dan ook goed in de Eredivisie. Dat bewijst Julian. En ook in de klassieker met Ronaldo Lima. Opent hij de score in de eerste leg op de PlayStation tegen Chardo. Maar Chardo bewees ook tegen Bob van Uden dat hij gewoon niet meer te onderschatten valt. Hier, prachtig, niet met links, maar gewoon nog naar dat rechterbeen. Niet te missen kans ook. Geweldig uitgespeeld, Chardo Palayama. En net als Julian neemt hij gelijk een slokje naar het doelpunt. En even slikken, dat moet Julian vooral na deze goal. In de tweede helft, Julian ten onder. Omdat Edwin van der Sar in Feyenoord shirt gewoon aan de grond genageld staat. Niks doet. En Chardo dus wint van Julian in de eerste leg. Ja, en dan komt het aan op Dani Hagebeuk om even die wedstrijd uit te spelen. Nou, het is al in de 13e minuut dat hij met een schitterende actie op voorsprong komt. En Ryan had al een moeilijke opdracht om die 2-1 om te buigen naar een overwinning. Of minimaal een gelijkspel. Daar was hij denk ik al tevreden mee. Maar goed, als er één iemand is die deze pot nooit van zijn leven gaat verliezen, is dat Dani Hagebeuk. Kijk wat een assist, hè? Je ziet het nu in herhaling. Kust het logo van zijn favoriete club. Daar het eigenlijk ziet, hij gaf het nog eens aan hoe belangrijk deze wedstrijd is. Deze wedstrijd kan je niet verliezen. Er staat heel veel druk op. En het is al gespeeld. Er staat 4-1 voor Ajax. En dan krijgt hij hem op deze manier een assistje van, wie is het, Maldini. En hij maakt het af. Het wordt uiteindelijk dus 5-1 voor Ajax. En dan gaan we naar de allerlaatste samenvatting van vandaag. En dat is natuurlijk de wedstrijd tussen PSV en PEC. Oftewel, Dennis Verhoeven tegen Mr. Matchday. Prrr, Pac-Man. Maar Pac-Man komt hier op achterstand door de Akka. Hop. Nog eventjes een gecancelde croquette. Het is echt een geweldige goal. Dennis Verhoeven, natuurlijk de grote favoriet. Maar ook grote favorieten moeten soms wel eens slikken tegen clowns. En dat zijn niet mijn eigen woorden. Gullit hier op Pelé. Ook een prachtig doelpunt hoor. Pelé, de Braziliaan, aan beide kanten. En dus 1-1 na deze eerste leg. Toch licht verrassend. Ja, zeker. En dan moet Tony Kok of Ali aan de bak. En dat zijn echt 2 veteranen. Die gaan al zo lang mee. En dit is een schitterende paas van Ali op Pelé. Die geeft hem ook weer in 1 keer voor op Ronaldo. En fantastisch afgemaakt. Dit is niet een goal die je van Ali vaak hebt gezien. Van die spleet of van die steekpasen van heen en weer. En hier gaat hij het weer hetzelfde doen. Hij wacht op Ronaldo tot hij de laatste linie. Ja, ik vind het nog steeds echt op het randje van buitenspel. Maar maakt het weer fantastisch af. Voetrolletje. Ed is gezien. En dan wordt het uiteindelijk zelfs nog 3-0. Een grote show van Ali hier. Ja, schitterend. Ik kan er niks anders van zeggen. En hele belangrijke punten van PSV. Die waren echt broodnodig.
Ja, gewoon nodige punten. PSV zet de lijn naar boven dus door. En dan gaan we even kijken naar alle uitslagen van deze 9e speelronde in de Eredivisie. AZ won met 5-4 van Utrecht. RKC met 5-1 van Willem II. Vitesse, heel belangrijk, 4-1 tegen Groningen. Heerenveen wint voor het eerst met 6-1 van VVV. Fortuna en Twente delen de punten. ADO wint ook voor het eerst met 6-5 van Emmen. Sparta deelt een enorme dreun uit aan Heracles dat maar blijft verliezen. Ajax wint de klassieker ruim met 5-1 van Feyenoord. En PSV dus dankzij Ali vooral met 4-1 van de regerend landskampioen PEC. Dan is dit de stand. Paski 25 punten voor Ajax. Vitesse, AZ staan daar heel hoog nog. Het staat allemaal heel dicht bij elkaar tussen de nummer 4 en nummer 9 eigenlijk. En dan Heracles, dat bungelt er nog een klein beetje aan, hè, bij die play-off. Ja, die moeten echt nu aan de bak. Morgen een hele belangrijke wedstrijd dus tegen Ajax. Maar ik denk dat plek 12, dat moeten ze wel gaan halen. Ik denk dat die omkeer straks weer gaat komen. Maar het blijft apart. Heracles zien te verliezen met zulke grote uitslagen. Ja, bedankt voor het kijken naar de Goalshow. VVV dus de nieuwe lantaarndrager. Ook nog wel een belangrijk feitje om te vermelden. We zien jullie graag morgen bij speelronde 10.